Goeiedag dames en heren, ik ben van Kanichoop. In deze video gaan we de cactussen water geven in de hete zomermaanden. In deze kweekhuis kweken cactussen en succulenten. We gaan vroeg in de ochtend water geven tot een hele hete dag vandaag. Het kan zo'n 30 graden bereiken. En water geven doen we met dit gietertje. Daarvoor heb ik verlichting op mijn hoofd, zodat ze in de kast goed kunnen kijken op de avonduren hoe het nou te werk gaat. Dit gietertje moet ik steeds gaan vullen, dus we zullen pauzes ertussen laten tijdens het vullen van dit gietertje. Dan heb ik hier diverse cactussen. Zal ik even mijn lampje aanzetten. Hier hebben we mijn cactuscollectie, dames en heren. Hier zien we bijvoorbeeld de Parodia scopa, gymnoclysium soorten in een schaal. Hier hebben we de levende steentjes, oftewel de litops in een schaal. Hier een Sedum morganianum, enorme oude plant, zoals we ook zien. Lekkere dikke stengels. Dus dit soort planten doen het super goed in de zomermaanden. Ze zijn volop in de groei en bloei. De bloei is nu net een beetje voorbij. Ik heb ook hele oude exemplaren zoals deze. Dit is een Mitrilo cactus. Hier zo hebben we een Passicereus pringlei. Het zijn hele stekelige soorten, zoals we ook zien. In de kas in de zomermaanden zijn er wat werkzaamheden. We moeten dus nu en dan water geven. De planten staan droog. Ze hebben nu een week geen water gehad. Het is nu ontzettend zomer. Het is lekker warm. Dat is de periode eigenlijk dat planten inschalen. Bijvoorbeeld zo eentje als deze. Uiteindelijk lage ondiepe schalen staan. Die planten willen dan uiteindelijk iets meer water dan een hele grote diepe potten. Nou, als we het hebben over grote diepe potten, dan heb ik het bijvoorbeeld over deze. De Adramyscus cooperi. Deze plant, dames en heren, is een vetplant. Die heeft niet heel veel wortels, maar wel haarwortels. Die staat dus in een grotere schaal, ook diepere schaal, zodat het meer vocht vast blijft houden. Want Adramyscus wil af en toe wat vocht. Nou, we hebben diverse soorten cactussen in mijn collectie. Hier bijvoorbeeld een prachtige bloem, dames en heren. Prachtige paarse bloem. Die bloem gaat morgenochtend open. Of eigenlijk vanochtend, het is nu om precies te zijn 3:30 ochtends. Het is een vroege ochtend. De planten staan nog allemaal in de ruststand. Het is avond, hè. De planten staan in rust. De bloemen zijn gesloten. Ook zoals we hier zien, de bloem is gesloten. En als het zonnig wordt op een zonnige dag als vandaag, krijgen we dus heel veel bloemen die open gaan. Zoals hier zo de Laminaria matudea. De Parodia bijvoorbeeld heeft prachtige bloemen. De Gymnocalycium heeft bloemen. Maar deze Parodia, die buds worden steeds groter. Hij bloeit ook in juni en juli. En zijn cactus is de Parodia leninghausi. Daar hebben we hier zo een mini variant. Oh ja, de bloemen van het exemplaar gaan open wanneer het heel zonnig is en wanneer hij het goed naar haar zin op gaat. Deze planten heb ik namelijk gekocht online bij ikhebeencactus.nl. Er zijn twee volwassen exemplaren. Deze planten zullen bloeien als ze 20, 30 centimeter hoog zijn. Hier zo bijvoorbeeld is een dwergvariant. Eigenlijk is het dezelfde plant als die daar zo. Eigenlijk dezelfde. Alleen dit is hem in het klein. Nu kan ik u ook laten zien dat wij dus plantjes en potjes hebben. Dan zie je dat de grond geheel is uitgedroogd. Deze planten willen dus echt wel een slokje water hebben. Deze planten hebben geen vocht meer in de grond. En de cactussen willen water via de alles of niets methode. Dus gaan we dan even water vullen. Even op stop. Nou, dames en heren, hier is mijn eerste gietertje. En we gaan hier beginnen in de kast water te geven. Om te beginnen te vertellen hebben we hier de Serropegia woody. De Serropegia woody is een hanger en kruiper. Dat houdt in dat ze in het tropisch regenwoud eigenlijk groeit. En dan groeit ze over boomtakken heen. Uiteindelijk zal ze leven van vochtige, voedzame grond, zoals mossen. Deze plant wil één keer in de week ontzettend goed water.
We denken bij dit soort raan om even onder water te laten staan, want het water zal snel verdampen. En zo doen we dat. Laten we het schoteltje vol lopen, zodat de plant goed vocht op kan zuigen via onder. Zodat de plant minder last heeft van waterschade. Hoppa, zo'n beetje mee. De Sarapuge Boody is een plant die houdt niet van verder droogte. In de kast staat ze wel heel veel droog. Dus is niet echt handig. We hebben diverse andere soorten cactussen, zoals hier zo de Columba Puntia, de Oberegonia Denigri. Ze willen allemaal via de alles of niets methode. Mensen zullen denken, wat geef ik mijn planten veel? Maar dat valt reuze mee. Ik heb deze planten nu zo'n week lang geen water gegeven. En het is nu langzamerhand tijd dat ze water krijgen via de alles of niets methode. Nou, bepaalde soorten zijn eraan toe om echt veel water te krijgen. Dat houdt in dat we dus heel veel geven in één keer. Dat vinden de planten super. Ook de plantjes achterin lusten wel een slokkie. Geldt ook voor de Boeddha's tempel. Zeer indrukwekkend soort, zo geven planten water. En is mijn gietertje alweer bijna op. Zo. Die nog een beetje. Zo, in de tussentijd dat ik nog een gietertje haal, kijk jij nog even rond bij het plantje. Nou, dames en heren, gietertje nummer 2. Dit is het gietertje nummer 2. Ik ben gevraagd in gietertje 2. Het beste is de cactussen water te geven via de alles of niets methode. Mensen zal denken, ik geef misschien te veel of veel te weinig. De perkwekers verschilt dat enorm. Het is bekend dat sommige soorten willen 's nachts water krijgen en sommige soorten ook niet. Zoals de littops houdt daar niet van. Dit is de Echinocereus pectinatus rubuspinus. Dat houdt in dat de roset roze wordt. Nou, zo heb ik nog meer allemaal leuke soortjes. De rubuspinus is een makkelijker te kweken cactus. Doet er niet heel lang over om een bepaalde grootte te krijgen. Zo. Ja, dat is die verrocactus. Dat is een mammillaria. Hier zo hebben we de Echinocereus brassicoli. Dat is die hier zo. En veel een Robutia. Dat zijn vrijwel knollende. Dit is een Echinocereus of Echinofusulocactus. Hier zo ook een Parodia. Hier weer een mammillaria speciaal soort. Hier een telocactus. En mijn gietertje is leeg. Op naar het derde gietertje. Kijk jij nog even rond? Nou, daar ben ik weer. Gietertje nummer zoveelste. Dus geloof van derde, hè, tot nu toe. Kijk, etiketjes plaatsen kan goed in de wintermaanden. Etiketjes, dat is een naambordje waarop staat wat voor soort het precies is. Dit is een... zo zie je het goed. Zeldzaam soortje, zoals je ziet.
Deze etiketjes gaan lang mee. En de plant ook. Deze planten die hier staan in deze tray, die heb ik ooit eens zelf als zeiling gekocht of gekweekt. Is me net over welk soort het gaat. Zoals deze, is de Crassula arta. Die heb ik ooit eens gekregen als een heel klein stek gekocht. Als een stekje via Marktplaats, was zeg maar enkele centimeter groot. Dit is namelijk binnen 1 jaar. Dan zie je dus dat hij prachtige scheuten krijgt. Die heb ik dus via Marktplaats, via Thijs, via Marktplaats. Nou, deze bijvoorbeeld is de Astrophytum, is een mix. Is een Astrophytum geweest die ik zelf heb gezaaid. En die inmiddels nu in 2020 deze grootte heeft bereikt. Ik heb dit plantje gezaaid in 2017. Dus dat houdt in dat deze zeiling al eigenlijk een aantal jaar oud is. En dan zie je eigenlijk hoe klein ze eigenlijk blijven als ze zo oud zijn. Nou, je hebt ook bijzondere soorten. Zoals deze. Ik weet niet of het een bijzondere soort is of hij gaat gewoon niet zo lekker. Ik weet niet, maar deze vanaf het begin af aan deze kleur. En hij blijft wel in leven, gek genoeg. Dus, oh, die heb ik gezet. Maar dan zie je toch dat de moeilijkere soorten moeilijk groeien. Hier zo, dames en heren, heb ik de Selenische Reis Grandiflores. De Selenische Reis Grandiflores is eigenlijk een plant die 30 centimeter grote bloemen kan krijgen. Deze bloemen, dames en heren, zijn 30 centimeter groot, worden 's nachts geopend. En ja, dat is dus de koningin van de nacht ook wel genoemd. De koningin van de nacht is een best wel een heftig plantje. Zo zie je ook dat die kleine scheutjes vormt en zo vermeerdert. Als deze plant oud genoeg is, kan die in principe kan die dan bloemen krijgen van 30 centimeter groot. En in de plantenkast kan ze binnen een aantal jaren een heel venster vol groeien. Dus het is niet echt een traag groeiende cactus als ze het naar haar zin heeft. Deze Selenische Reis Glandiflores, dames en heren. Deze plant heb ik ooit eens gekocht als stekje. Ook bij een of andere kweker vandaan. Ik geloof ook bij Thijs vandaan. Ik geloof dat deze net zo oud is als dat deze net is. Deze, de Crassula arta. Deze is net zo groot en net zo oud. Ook in dezelfde periode besteld als deze. Als deze, de Selenische Reis Glandiflores. Dan zie je dus heel veel verschillende groei. Nou, dan moet ik er heel even langs. Zo. Dan leg ik even neer. Hier zo hebben we bijvoorbeeld een heel groepje met Gynoecologium pungens. De pungens heeft de neiging om iets rooiere plantenlichamen te tonen. Ook als het wat ouder is. Deze planten heb ik ook gekregen als zeiling. En die uiteindelijk zijn die gaan groeien tot dit soort plantjes. Dat houdt in dat deze plantjes gekocht zijn toen ze echt maar enkele centimeter groot waren. Nou, deze planten die slurpen dus nu en dan wel eens wat. Zo hebben we hier ook stekken. In een cactuskast kun je al gauw stekjes nemen. En stekjes nemen kan je ook door zeilingen te doen. Zoals deze, dames en heren. Hierzo hebben we de Turbinicarpus pseudopectinatus. Dat is een heel indrukwekkend soortje. Deze soort staat graag op een kalkgrond, dus een gesteente grond. Zoals deze, de Beams. Beams is een kalkgesteente en daar staat deze soort graag op. Deze soort wil ook zo nu al water krijgen, want anders zou ze verdrogen. En daar heb ik er ook al een paar van uit. Ik heb namelijk al een paar per ongeluk laten verdrogen, wat helemaal niet de bedoeling was. Nou, ook die willen dus een beetje water. Dat doen wij door middel van gieten. Je zou eigenlijk kraanwater kunnen gebruiken. Dat is ook wat wij hier toepassen. Maar je zou ook namelijk regenwater kunnen gebruiken. Regenwater is wat dat betreft wel natuurlijker. En bevat ook de goede voedingsstoffen die je zoekt. Deze plant is de Calanchoe catapiva tarantula. Die wordt zo genoemd vanwege haar prachtige bladeren. Maar die heeft groen popjes en rood van onder. Dat houdt in dat hij heel veel zon heeft gehad. Dit is een stekje van een moederplant. De moederplant die heeft het niet gered. Dit is een stekje en die heb ik ooit eens via mijn moeder gekregen. Nou, dan hebben we hier ook hele stekelige soorten. We hebben dus niet alleen kleine bollen, maar ook kleine stekelige. Dit is een Surensia formosa longespina. Dit is een bijzonder soortje.
Ook die geven wij water. Planten zoals cactussen en een plantenkas willen sowieso één keer per week flink wat water krijgen. Als ze flink wat water krijgen, op de alles of niets methode, dan gaan ze daar beter op dan dat je elke dag een klein beetje zou geven. Zo, nu is mijn gietertje weer leeg, ga ik op naar de volgende. Ik zo terug. Nou, zoveel te gietertje. En dan hebben we dit plantje nog, die moest nog water krijgen. Het is een soort die wat meer exotisch is. Zo. Nou. Dan gaan we dan. We zien ook aan de zijkanten dat ik de kast heb geïsoleerd met piepschuim. Noppenfolie aan het dak die vastzitten met daarvoor bedoelde kassenklemmen. Je kan ook oogjes ophangen om planten op te hangen. Maar deze piepschuimplaten heb ik laatst opnieuw geplaatst. Ik heb er ook een video van hoe dat te doen. Deze piepschuimplaten zorgen ervoor dat het in de kast warmer blijft dan in de wintermaanden, is dat vooral belangrijk. Hier geven we nog even wat plantjes water. Zo zie je dus dat je een aantal keer heen en weer loopt en best wel wat water verbruikt in een kleine cactuscollectie als deze. Omdat het een gemiddelde cactuscollectie is en niet ontzettend groot of zo, is het wel prima te doen deze planten te bewateren. Nou, zo geven we dus alles water, via de alles of niets methode. En is het nu tijd voor de andere kant. Zo. Nee, de aarde zal uiteindelijk goed absorberen, omdat het nu avonduren zijn, zeg nachturen. En dan zullen de planten ook meer vocht opnemen dan dat ze het overdag zouden krijgen. Hier hebben we de Parodia leninghuisi. Ook een koudgesteente. Ik zal een beetje doorwerken, want de cameraman krijgt een beetje last van zijn rug. Dus ik zal een beetje doorwerken. Want je wil niet dat de cameraman last heeft van zijn rug. De Parodia scopa krijgt ook water via de alles of niets methode, maar vaak in het hart. Zo. En daarom kweken wij graag in een kweekruimte, zodat je genoeg kan knoeien. Dit is een Tefro cactus. Oh, de Tefro cactus is eigenlijk een vrij sterke plant. Nou, ik ga nog even mijn gietertje vullen. Ben ik zo terug. Nou mensen, daar was ik weer, met mijn gietertje. Dan zal ik even aan deze kant staan. Hier, oh, naslakken, kijk dames en heren. In een plantkast kun je ook naakslakken aantreffen. Deze slakken zullen uiteindelijk je bloemen opeten. Die dienen we dus wel te verwijderen. Mijn grote vriend. Nou, we geven dus Obissa water. Hier alles of niets methode. Ik ga nu een beetje doorgieten. Anders duurt de video wel heel erg lang. De Vero cactus die ik heb gekregen. Hier zo de Echinocereus Chirecki. De bloemen. Hier zo een Echinocactus Grissoni. De meest bekende van de cactussen. En een kristaatvorm.
De Echinosa reis, Echinocactus grisoni, is de meest bekende kamerplant. Zo, en dan is weer mijn gietertje leeg. Ook maar weer een gietertje. Ben ik zo terug. Zo, nou, daar ben ik weer. Ja, dat is een prachtige borsticactus in schalen. Daar heb ik er een paar van. Die schalen heeft mijn lieve moeder gemaakt op de werk. Ik zal nog even verder gaan met water geven. Dit is bijvoorbeeld een Echinosa reis geri gentri. Bijzonder soortje. En hier zo bijvoorbeeld een Aldebaranthus cupri. Is een vet plantje. Je lust ook zo nu en dan flink wat water. Zo. Dit is ook een Echinocyllo cactus, ook wel genoemd groeve cactus. Hier zo hebben wij een Echinosa reis. Ik weet het niet meer. Ik ben de naam even kwijt. Ik heb zoveel soorten van me. Ik weet het weer, een Echinosa reis peruvianus monstrosus reis pijn. Ik moest even op de naam komen. Ja, we zijn nog aan het filmen. Mm-hmm. Een stuk? Oké. Nou, hier hebben we een Echinosa reis candicans. Is een soort die groeit clustervormig. Ook die geven volop water. Deze staan in ondiepe schalen en op een zanderige grondmengsel. Het houdt in dat het water snel afvloeit. Dat zorgt ervoor dat de planten snel weer droog komen te staan. Nu we dit 's nachts doen, krijgen de planten eigenlijk de ganse nacht de tijd om water op te nemen. Dat houdt in dat de planten hier alle tijd vol kan nemen, zonder dat het meteen verdampt. Zo, nou, ik denk nog 1 of 2 keer lopen ben ik klaar. Als jij de kast eens van de buitenkant laat zien. Nou, dit is dan mijn tuin op mijn daglicht. Hier hebben wij de polytunnel. Daar kweek ik groentegewassen en kruidengewassen in. In deze kast kweek ik dus mijn kaktussen die je zojuist hebt gezien met een nachtdier. Deze kast heeft dus eigenlijk een goed isolerende werking. Doet het super goed voor kaktussen en succulent als je een waterdicht plant creëert door op een foliebouwzeil. Op stellingen te kweken van de vloer af, kom je ook een hoop problemen. Dit is een video van het water geven hoe wij dat doen. Dit is de kast aan de buitenkant. Dit is dus een flink ding. Eigenlijk een gemiddelde cactushobby is wat ik beheers. Hier hebben we cactus in volle grond, maar dat is een ander verhaal. Daar kom ik op een andere video op terug. En anders kunt u mijn oudere video's bekijken hoe het is gelopen in de wintermaanden met deze cactus. Het is nu zomer. Het is warm, ik ga de zon uit, want zoals ik al zei, wordt het 30, 35 graden vandaag. Ik ga echt de zon uit, want ik heb het snikheet. En dan wens ik u alle hele prettige, succesvolle dag toe. Vindt u het een leuke video? Eventjes een duimpje omhoog en vergeet daarbij niet rechtsonder in beeld op het notificatiebelletje te drukken. Zodat je daadwerkelijk meldingen krijgt van mijn nieuwste video's en mijn nieuwe uploads. Nou, een hele fijne dag toe geweest. Ik ga echt die zon uit. Ik ga lekker een koude glaasje ijscream of iets pakken. Oh, lekker hoor. Nou, adios amigos. Peace.